Zo. Ja. Kom op, man. Langer wachten. Nou, wat is het nou, hè, met die boerentalent? Ik heb er een Ja, zeg. Nou, nog meer drinken, kom. Kom, woorden maar appels Wacht maken. even. Ik heb het. Kom op. Maar pak hem nou een beetje worden. Ja, dank je. Dat is nog steeds het laatste. Oei. Wacht even, let ik ermee. Kom op, jongens. Net zo'n shit ook. En ik ga volgende nu. Nou. Ben ik goed? Nee, het komt langer en harder. Dit wordt net wel echt erg. Waarom zet je dan maar niet in? Ja, ik knal zien trekken zo lang. Nu. Kom op man, de zee om kennen wat beter. Wat ik moet sparen hier. Wacht maar 4 minuutjes, dan is het lang. Waarom niet het is? Dat ze dus weten wat het is. Nou, wacht maar 4 minuutjes, dan Het is een hamburgerpil en een boom. gaat het nog code gehad. Ik zit hier hyperactief, man. Zien ze dat nog niet, hè? Hey, los, jong. Al die boek. Ja, we zitten jij moet je bevoelen. Dat is schudden. Nee, koop je daar gekoopt voor me hadden. Ga, jong. Kom op. Mop. Camera vriend. Oké, gewoon een lesje zo boven. Wow, nu naast je zo'n klok, jongen. Woehoe. Wat zit hier allemaal Hé, maar ik had gevakt te vakken. Ik wil hem niet, hè? Ah, wat is het? We kunnen helemaal stoppen straks. Ja, maar wat gebruik is. Nee, het is niet maar één vraag. Ja, ik wil er al twee konden. Dat is man met keurig, hè? Dat is wel een iets te doen. Je ziet die leven naar de universiteit opgezet. Die tweede die komen, die is het meest harder. Je is steeds slecht. Jan voor les van. Oh my god! Waar is die? dit moet ik nog aan. Dat is niet de beste 4 minuutjes hebben we al. Alles. Ja, maar neem maar het ganse alfabet achter de vervoeren. Ik heb het zeker wel met mijn brood, mijn oude brood. Mijn oudste brood, dat is jullie dat niks. Die had de wedstrijd. Het ABC. Maar ik wil iemand even zijn nek zien grond, die leren het. Als dat iemand in de klas zingt, dan liefst al de rest van mijn schoolcarrière liefst door mij redden. YouTube. Ik heb hem zeker op YouTube, jong. Ik heb een eentje, ik ook. Ik ook. 4. Dan zetten ze even in huis en dan zetten ze zo van Sydney spot dat zo. En dan zetten ze Sydney zijn huis en Sydney gespot. Ja, zeker.
Nou, je vlees voor elkaar zetten, goed gestaan en moet Ik hoor. Een duetje. Een duetje. Kom gewoon door hier niet af wacht laten even. doen, boer. Steeds, hoor, kijk je. Oh, dat is niet leuk. Mooi, hè? Oh, dan moet ik wel schieten. Doe het niet! Aha! Zo gepakt is het best dat je